Ik ken je van leven. Dit is mijn beroep. Ja, wie dat ik zag? Dat wie net zo. Ik zit in de besturingstechniek voor hen. En toen ik begon, had ik een 4-daagse werkweek. En ik brouwde op vreeds en een enkele keer op sneus. Ja, dat is van lieverlee maar stopzet. Want ja, er is een de vraag naar speciaal bier. Dat ik zeg er wel markt in om daar van mezelf voor te beginnen. Toen ik begon, in 2014, brouwde ik 2 à 3 keer in de maand. En in 2015 werd het al elke week. En nu is het gewoon 2 à 3 keer in de week. Dus er zit een hele sterke groei in. De bieren van Koud Kletske uit Burgermaai. Bieren van Bonifatius uit Dokkum. Grenzenbrouwerij De Kraafbrouwerie. Paddy Orion, het pubbier. Het tjochbier, dat wordt hier ook brouwd. Ja, ik kan ze nog wel even terug in, maar er komt hier een hele hoop bier uit de ketelzwaai. Ik ben zelf uiteraard ook wel bierdrinker. Ja, ik moet wel, want alle bieren die hier erdoor gaan, die moet ik proeven. Ja, hier moet het wel. Dus ja, dan moet ik me maar opofferen.